Altijd lachen met Gina. Je gaat nu echt niet laten zien hoeveel kistje eraf komt. Nós stay no nosso favorite spa, Masai, aqui na Morena Resort. Anto awe nós também hasi pedicure. Impossível não fall in love com ambiente assim relajante aqui na Morena Resort. Aqui me mesa bem sinto um rato around the pool, anto para aqui rato me bem me pedicure e depois me tá bem back para me acaba de relaxar. Hi Gina, bom dia! Hier zijn we weer. Yes, we gaan vandaag de pedicure doen. Oh, lekker! Ja, we hebben dit hier allemaal mooi neergezet. Ik kan niet wachten. Beginnen. Dan gaan we eerst hier even bij de kraan gaan we heel eventjes de voetjes wassen. Oh, wauw. Oké. Oeps. Altijd lachen met Gina. Je gaat nu echt niet laten zien hoeveel kistje eraf komt. Lekker! Koffie! Bon dia! Bon dia! Zeg je dat treatment? De beste vrouw die hier werkt in het restaurant en achter de bar hoor. Alrighty Gina! Yes. Lekker scrubben! Your famous scrub. Ja. Homemade organic scrub. Wat heb je nu vandaag? Ik heb er vandaag ook mint tussenin gedaan. Aloe vera, suiker en coconut oil. Oh. Super lekker. Ja, het voelt ook zo lekker. Ja. Dan. Yes, mooie rode kleur. Dit is ook de vegan. Ja, de vegan lijn van Ella Mila, ja. Mesco dia di manicure, mi usa il prodotto aqui que é produto vegano, Ella Mila, sem químico e no awarro di testa riba bestia. Na chicolo também. Heerlijk pedicure. Guarda like nos Facebook page, Instagram page, die communicates anto Masai Spa, anto subscribe riba nos YouTube channel. Te outro simang. Ayo! Buddha Palapa, Masai Spa. Oh my lordy. That's your boyfriend? That's my boyfriend.